Goedemiddag iedereen en welkom terug bij Bonhata Video Update. We zijn een tijdje eruit geweest, maar nu zijn we weer terug. En we hebben vandaag de heer Erik Brakke uitgenodigd om ons meer informatie te geven over de tegemoetkomingregeling, die nieuwe. En hij gaat ons wat meer over vertellen. We hebben een aantal vragen die jullie naar ons hadden gestuurd. En die gaan we dan ook aan Erik stellen vandaag. Erik, welkom en bedankt voor je komst. Dankjewel en ja, ik ben blij weer bij jullie aanwezig te zijn. Ja, en bedankt voor je tijd nogmaals. Zal ik gelijk beginnen met de vragen? Ja, we kunnen het op twee manieren doen. We kunnen aan de hand van de vragen. Ik kan ook een hele korte inleiding geven. Ja, dat zal wel fijn zijn. Ja. Want we hebben een nieuwe EZK-regeling. Ja, we hadden natuurlijk de SZW-regeling en die is verlengd. En de EZK-regeling is echt een nieuwe regeling. Ja. Dus zoals de eerste was, nou, dat is uitbetaald, $2200 of $4400. Nou, ik denk voor de Bonhata-leden 4400. Ja. Alle regels die daarvoor gelden, vergeet ze. We zijn opnieuw begonnen, er is een nieuwe regeling gekomen. En wat we niet meer hebben zijn vaste bedragen waar mensen voor een aanmerking komen. Ja. Maar er is een formule ontwikkeld en op basis daarvan berekenen we wat de waarschijnlijke vaste lasten van de onderneming zijn. En daar krijg je een deel van vergoed, de helft. Ja. Dat is wat we gedaan hebben. En er is een ondergrens, die is $500 en de bovengrens is $55.000. Ja. Dus dat is een enorm verschil met de vorige keer. En de regeling is dezelfde regeling op hoofdlijn zoals we die in Nederland kennen. Daar is het bedrag €50.000. Nou, dat hebben we maar 1,1 gedaan, $55.000. Ja. Heeft een tijdje geduurd, want het was best wel een puzzel om de Nederlandse regeling op zo'n manier aan te passen dat die aansluit bij Caribisch Nederland. Ja. Dat betekent aansluit bij de werkelijkheid die we hier hebben, maar ook aansluit bij de capaciteit die wij als unit hebben. Want wij zijn met 40 medewerkers, alles gewone werk loopt door. ICT-ondersteuning is ook niet super. Dus wij hebben heel erg gekeken van oké, wij moeten ook kunnen leveren wat er gevraagd wordt. Het moet geïmplementeerbaar zijn. Ja, niemand heeft wel aan een regeling, maar geen geld op de rekening. Ja. Dus daarom hebben we best wel even ook met economische zaken moeten puzzelen. Maar daardoor hebben we wel het idee van dat we het ook heel goed kunnen doen nu. Ja. En mijn ervaring met dit soort dingen is ook dat je beter aan de voorkant kan investeren dan even 2 weekjes langer over kan doen. Dan dat je het niet goed doordenkt en dan in de uitvoering vast gaat lopen. Want dat ga je in veelvoud verliezen die tijd. Klopt, en ik ben echt blij dat we met economische zaken er gezamenlijk uit zijn gekomen. En dat we nu voor het bedrijfsleven deze regeling ook in Caribisch Nederland hebben. Ja, en wij zijn er ook heel blij mee. En we hebben er even op moeten wachten. Ja. Maar het is goed eruit gerold. Ja. Dus we zijn er heel blij mee. Ja. En natuurlijk zijn er altijd wel wat vragen. Ja, want het is niet gelijk dat iedereen, of dat wij met z'n allen gelijk begrijpen hoe het precies in elkaar zit. Maar daarom ben je hier om een aantal vragen die er nog zijn te kunnen beantwoorden. Want er is wel een Q&A op de webpagina. Ja, dus vragen die dus hier niet behandeld zijn, staan dan ook in de Q&A op de pagina. Maar er zijn een aantal vragen die toch wel een beetje eruit springen. Dus een voorbeeld is bijvoorbeeld de verklaring moet worden ingevuld en ondertekend door iemand anders dan de aanvrager van de tegemoetkoming. Dit kan bijvoorbeeld een boekhouder of een accountant zijn. De vraag is nu, wat als je je eigen boekhouding doet? Wie moet dat in dit geval voor je tekenen of inleveren? Ja, wat wij belangrijk vinden is bij de hogere bedragen dat we naast de direct belanghebbende nog iemand hebben die ook aansprakelijk is voor die verklaring, die meetekent. Vorige keer was het maximum bedrag $4400 en nu is het $55.000. Dus wij willen gewoon meer zekerheid hebben dat de gegevens die worden aangeleverd juist zijn. Die grens ligt bij $6000 kostenvergoeding. Ja. Als je kijkt wat je dan aan omzetverlies moet hebben, dat is best een fors bedrag om daarop uit te komen. Dus wij denken dat ondernemingen die daarvoor in aanmerking komen, een accountant, maar in ieder geval wel een derde boekhouder hebben. In uitzonderingsgevallen waar dat niet zo is, ik kan het me haast niet voorstellen, dan zullen we een overleg moeten treden. Want wij willen gewoon meer zekerheid hebben dan alleen die verklaring. Het is belangrijk om te bedenken, kijk, het omzetverlies is vele malen hoger dan het bedrag dat wordt uitgekeerd. Ja.
We zagen het gisteren ook op social media, op de eerste reacties. Dat mensen dan reageren van ja, ik heb heel veel omzetverlies en ik krijg een veel lager bedrag. De regeling die wij hebben is een regeling voor vaste lasten. Het is geen compensatie voor omzetverlies. Oké, dat is heel duidelijk. Dat dus is goed om te weten. wij gebruiken de omzet en uiteindelijk dus ook het omzetverlies om te bepalen wat je vaste lasten zijn. Ja. In Nederland doen ze dat anders, dan gaat het om daadwerkelijke lasten. Er zijn 2 redenen waarom wij dat niet doen. Allereerst moeten we dan achteraf gaan kijken wat het was. En dan krijg je voorschotten, verrekening achteraf. Nou, dat is voor ons niet te doen in de uitvoering. Het voordeel van dit systeem is dat je ook van tevoren weet waar je aan toe bent. Als jij die verklaring goed invult, dit krijg je. En dat kun je dan ook uitgeven. Want het is niet zo dat we achteraf dan een deel terugkomen halen. Dat is niet zo. Dus we hebben gekeken van wat zijn nou de gemiddelde vaste lasten per dollar omzet in Caribisch Nederland. En we hebben aan het Centraal Bureau voor de Statistiek gevraagd van joh, kunnen jullie dat aanleveren? En dan blijkt dat op Bonaire, voor de bovenwinden hebben we onvoldoende betrouwbare gegevens, want die omvang is te klein. Blijkt dat 20% van de omzet betreft vaste lasten. Dus vaste lasten zijn dus niet loonkosten, die komen daar nog bij. Ja, klopt. Maar het gemiddelde voor Bonaire is 20%. Okay. We hebben ook gekeken wat is het gemiddelde voor de horeca. En dat is 29%. Dus de horeca heeft gemiddeld hogere vaste lasten dan het gemiddelde bedrijf. Toen hebben we gezegd, omdat de horeca de meest getroffen sector is op de eilanden, pakken we hun gemiddelde. Dus wij gaan ervan uit dat voor elke dollar omzet, dus ook voor elke dollar omzetverlies, dat voor elke dollar omzetverlies dat jij daar 29 dollarcent kosten voor hebt gemaakt. En daarvan krijg je de helft vergoed. Dus daarom is het in die formule maal 0,29 om op de vaste lasten te komen. Ja. En daarvan heeft de Economische Zaken gezegd, we vergoeden dan de helft van die kosten. Dus maal 0,5. Dus het omzetverlies is een veel groter bedrag dan de kosten waar we op uitkomen. Ja. Dus daar zit een gat in. Dus op het moment dat je $6.000 kostenvergoeding krijgt, dan is je omzet vele malen hoger. Klopt. Dus in principe, antwoord op de vraag is, over het algemeen als je hoog zit in, stel je voor dat je in aanmerking komt voor die 55.000, zal je wel, als het goed is, een derde boekhouder hebben die het zou kunnen tekenen? Of ik kan me niet voorstellen van niet. Nee, echt als je kijkt om wat voor bedragen omzet het dan gaat, dat doe je niet zelf op zolder. Of, nee, maar als je toevallig met z'n tweeën een bedrijf draait en je bent allebei boekhouder bijvoorbeeld. Dan zou het in theorie kunnen, maar wij horen van ondernemers hier, want we hebben van tevoren met elkaar gepraat van joh, hoe zit dat en is dit een redelijke eis? Daar hebben wij het beeld aan overgehouden dat dit gaat functioneren. Ja. En als zo niet, is er altijd de mogelijkheid om daar even over te praten? Dat doen we steeds. Neem contact met ons op. Dat geldt bijvoorbeeld ook in het geval, want we vergelijken het omzetverlies van een periode in 2019 met een periode in 2020. Ja. We zien dus ook ondernemers die zeggen, ja, maar ik ben pas begonnen in oktober 2019. In al die gevallen hebben we gezegd, neem contact met ons op. Dan gaan wij kijken naar een goede oplossing voor jou. Maar het is eigenlijk onmogelijk om daar een soort formule voor te bedenken. Want het verschilt echt per ondernemer wat een redelijke oplossing is. Dus in die gevallen zeggen we neem contact met ons op. We zoeken een oplossing met je in redelijkheid. Ja, dat is altijd heel belangrijk. Goed zo. Dan heb je eigenlijk een beetje de vraag. Er zit ook een vraag van, stel dat je de cijfers van 2019 niet hebt, om de een of andere reden, is het mogelijk ook om de cijfers van 2018 te gebruiken? Nou, op het moment dat je de cijfers van 2019 niet hebt, wat we eigenlijk zien in de meeste gevallen betreft het dan ondernemingen die later zijn begonnen. Als je wel cijfers hebt over 2018 en niet over 2019, dan zou bij mij wel wat vragen oproepen. Hoor. Maar er kan een goede reden voor zijn. Maar het zal vooral bij kleinere ondernemingen zijn. En ik denk niet bij de Bonahata doelgroep. Dat je even 4 maanden... kleine ondernemers, dus het kan voorkomen. Ja, dat je net in die periode weg was of dat de cijfers nog niet klaar zijn, dat kan ook.
Ja, maar wij gaan er vanuit 2019, die periode, dat je dat wel moet kunnen opleveren. Okay. Of je daar ook al belasting over hebt afgedragen, dat is nog wat anders. Want 2020 sowieso natuurlijk niet. Ja. Wij gaan er vanuit, maar ook daar hebben we van tevoren wel over gesproken met ondernemers. Van als wij dit vragen, kunnen jullie dat dan normaliter leveren? Ja. En iedereen zei, ja, dat is voor ons met een redelijke onderneming, met een goede boekhouding, heel makkelijk te doen. Dit zijn cijfers, die heb je gewoon liggen. Nee, duidelijk. Het is gewoon een duidelijk antwoord. Dus in principe moet je altijd gewoon de cijfers van 2019 inleveren. Ja, Dat is een harde eis. Ja, en dan van de 4 maanden die we vergelijken met de 4 maanden het jaar erop. Ja. Daarmee voorkom je ook de discussie hoogseizoen, laagseizoen. En we hebben een periode van 4 maanden gepakt, omdat ook de regeling een looptijd heeft van 4 maanden. Ja. Dus je vergelijkt 4 maanden met 4 maanden. Als je dat niet doet, een langere of een kortere periode pakt, dan moet je dat weer gaan corrigeren. Dus we hebben gezegd, we pakken een periode van 4 maanden. En wat is dan de beste periode om te nemen? In Nederland wordt natuurlijk gerekend met daadwerkelijke kosten. En wij, ik zei al, vanwege de uitvoerbaarheid moeten we dat over één kam scheren. Dus toen zijn we gaan nadenken, wat is nou een redelijke periode om te pakken? En dan pakken we die periode ook het jaar ervoor, maar we zijn begonnen in 2020. Ja. En toen hebben we gezegd, we pakken de periode maart, april, mei, juni. En dat is dus ook een vraag? Ja, die zag ik al staan, want in maart, de eerste 2 weken, was luchtruim natuurlijk nog open. Ja, klopt. En daar heb je nog omzet gedraaid en die maanden erop niet. Ik denk zelf dat dit voor Caribisch Nederland, want het is inschatting, je hoeft niet later als die klopt terug te betalen, een gunstige periode is. Okay. Er zijn wel uitzonderingen op, maar van de 4 maanden zijn er 2 weken normaal en de rest was echt een periode van lockdown. Het luchtruim was dicht. En de periode waarover we nu de vergoeding geven is juni tot en met oktober. En dan zie je dat het luchtruim beperkt open is. We zitten nu op een locatie, Delphins, waar het niet is zoals het was, maar waar wel bedrijvigheid is. En dat zie je op veel plekken. Dus we vergelijken de periode waar het luchtruim dicht was. Eigenlijk passen we die toe op de periode dat er wel weer meer dingen mogelijk zijn. Dus die 2 weken, ik denk zelf over die hele periode dat de ondernemers daar blij mee moeten zijn dat dat de vergelijking is. Ja, dat was maar echt als je helemaal vraag, dicht bent, dan is het natuurlijk net anders. Want als je niet open bent gegaan, ja, dan maakt het niet uit of het luchtruim dicht is of niet. Maar als jij denkt, ja, ik kan nog steeds niet open. Ja, dan zit je met het feit dat je 2 weken omzet hebt gehad in maart. Maar ik denk, als we kijken naar alle ondernemers op het eiland, dat deze periode vergelijken met de periode van juni tot en met oktober, dat wel goed is. Ja. Ik denk dat de mening een beetje zal verschillen, maar daar moeten we even mee omzien te gaan. Want er zijn natuurlijk, omdat onze grootste markt is natuurlijk, komt uit de Verenigde Staten. Het luchtruim is nog steeds dicht daarvoor. Dus er zijn bepaalde ondernemingen die gewoon nog niet open kunnen. Klopt. En ja, daar uit die hoek komt dan ook zo'n vraag van waarom... Ja, die snap ik heel goed. Waarom begint het misschien niet 15 maart in plaats van, zoals alle andere regelingen, beginnen vanaf 15 maart. Waarom zou dat... maar daar zit je ook boekhoudkundig. Hè, van, kun je die knip maken in je boekhouding? Kijk, het is wel een beetje one size fits all. En dat is de enige manier waarop wij met de kleine club waarmee we zijn, dit goed kunnen doen. Ja. Ik vind het super belangrijk dat wij niet lopen te roepen wat we allemaal gaan doen en het is nog mooier dan je kan bedenken en het vervolgens niet waar kunnen maken. Het is zo belangrijk dat je het geld op je rekening krijgt. Klopt. Dus one size fits all. En de een heeft een andere kostenratio dan de ander. In Nederland is dat helemaal uitgesplitst. Daar zie je dat in de Kamer van Koophandel de code leidend is. Dat is hier allemaal heel anders geregistreerd. Dus dat wordt één ellende aan discussie van maar waar val je dan in? Dus we hebben gezegd 1 tarief, 29%. Ja, sommigen zitten daar ver onder, dus die hebben daar voordeel van. Anderen zitten misschien boven de 29%, voor hun is het niet gunstig. Ja. Net zo goed als de periode. Ja, voor de een pakt dat gunstiger uit dan voor de ander.
Maar door het op deze manier in te richten, kunnen wij wel betalen. Ja. Dus dat is wel heel Ja. belangrijk. En het is belangrijk om te weten dat het eigenlijk implementeerbaar is voor jullie. Ja. Mensen kunnen dan gelijk aan hun geld komen. En dat het op een gegeven moment moet je wel een gulden middenweg vinden. Ja. Ja, dan vallen aan de ene kant wat mensen uit of ondernemingen eruit en aan de andere kant ook een paar. Maar Ja, en onder uiteindelijk- deze regeling gaat bijna iedereen wel een bijdrage krijgen. Maar het is denk ik wel goed om te bedenken, bijvoorbeeld ook met de S2-regeling voor loonkosten die we hebben. Nou, dat doet het UWV in Nederland. Het UWV heeft 19.400 medewerkers. Een IT-budget van 250 miljoen per jaar. En wij moeten het met een club van 40 man, moeten wij een soortgelijke regeling doen. Dus wij hebben steeds gezegd, we willen een gelijkwaardige regeling voor de medewerkers en de ondernemers in Caribisch Nederland. Maar wij kunnen het alleen maar goed doen als we dus dit soort keuzes maken. Dat is begrijpelijk. Ja. Heel goed. Even kijken hoor, want dan heb je ook wel de vraag al beantwoord waarom nu 30% en geen 20% zoals in de vorige regeling. Maar misschien is het ook wel... dat is de drempel. Ja. De belangrijkste reden is dat we de pas moeten lopen met Nederland. Meer dan bij de vorige regeling. Kijk, wat we nu gedaan hebben, maar de bedragen zijn ook veel hoger, is een variant van de Nederlandse regeling gemaakt voor Caribisch Nederland. Ja. In Nederland is de drempel 30%. Ja, daar krijgen wij er niet door dat wij dus zeggen, ja, maar wij gaan met een drempel van 20% werken. Vooral ook omdat wij steeds zeggen, de eilanden hier worden veel harder geraakt, gemiddeld genomen, dan de economie in Nederland. Want ja, Nederland heeft gewoon nog steeds 17 miljoen inwoners. Hier zijn veel minder mensen op de eilanden dan voorheen. En de afhankelijkheid van toerisme is veel groter. Dus op het moment dat we aan de ene kant het argument gebruiken van ja, wij worden harder geraakt, maar we willen een lagere drempel. Nou, die combinatie, dat gaan wij niet kunnen uitleggen. Nee, dat is ook begrijpelijk. Ja. En kijk, wij staan voor zowel de grote ondernemingen, maar ook voor de kleintjes. Ja. Dus dan is zo'n regeling zoals deze voor wat kleinere ondernemers die vragen van waarom die verandering? Waarom zijn we dus waarom een nieuwe regeling? Waarom konden we niet gewoon verlengen van de oude regeling? Ik denk dat, kijk, de oude regeling was relatief gunstig voor kleine ondernemingen. Maar als je een enorm resort hebt en je krijgt $4400 vergoeding voor je vaste lasten, terwijl die een veelvoud daarvan bedragen, dan is het helemaal geen goede regeling. Dus je ziet dat de tweede regeling daar veel meer op inspeelt. En ook voor de grote ondernemingen, die kunnen tot $55.000 terugkrijgen. Ja, dat is natuurlijk een heel ander verhaal dan bij de eerste regeling. Ja. Dus ik denk dat wat we nu zien, dat met name de groep die in de eerste regeling toch relatief weinig kreeg, dat daar nu veel meer maatwerk voor is. Dus nu zijn we een beetje in balans, kan je zeggen, met kleine en grote ondernemingen. De vorige keer was het best wel gunstig voor de kleine ondernemingen. Ja. En nu is het wat gunstiger voor de... Ja, wij zagen, want van de aanvraag, het overgrote deel vorige keer heeft die $4400 gekregen. We hebben ook die $2200 variant. Maar 70-80% zat in die hogere categorie. Dat betekent dat ook relatief kleine ondernemingen, die kregen dus evenveel als een onderneming met 100 medewerkers. Ja, en dat is in die tweede regeling wezenlijk anders. In Nederland is dat natuurlijk ook hetzelfde gegaan en is op een gegeven moment door de Nederlandse regering gezegd, we gaan nu ook de grotere en misschien wat minder kwetsbare ondernemingen, maar die moeten nu ook geholpen gaan worden. Het is best wel lang. We zijn al best wel lang in deze situatie, dus we zijn behoorlijk verliezen. Ja, dus daarom ook wat ik in het begin zei, het is echt in de kern een heel andere regeling. Ja, dat is duidelijk. Want een andere vraag is, als we het hebben over omzet, wat valt er eigenlijk ook, wat valt er allemaal onder omzet? Dus een vraag van een van onze ondernemingen is dus, als je dan, even mijn bril opdoen, dan kan ik hem niet lezen. Ik lees even mee. In dit geval gaat het om desinvesteringen. Wordt een desinvestering geregeld als omzet? Dus als een onderneming in verband met de crisis heeft besloten om een gedeelte van de inventaris te verkopen, om te kunnen voldoen aan de financiële verplichtingen. Wij gaan steeds vanuit dat omzet, gewoon het begrip is zoals je dat ook bij de fiscus hanteert.
Dus je doet belastingaangifte over je omzet en dat is gewoon de definitie van omzet. Als je nou heel rare omstandigheden hebt, dan kun je altijd even bij ons checken van joh, als ik het zo invul, is dat dan goed? Als wij rare dingen zien, gaan wij het zelf ook wel navragen bij je. Wat wel belangrijk is, wat wij... er is natuurlijk in die eerste regeling geld uitgekeerd. We zagen ook al ondernemers die dat bij hun omzet optelden. Ja. Dat hoeft niet. Okay. Dus, want dan gaan we zeggen, ja, we helpen je en dan vervolgens trekken we het af bij de volgende regeling. Dat is ook niet, ja. Maar als je daar nou over twijfelt, die periode van 2019, dat is simpel. Want de meesten zullen daar ook al aangifte over hebben gedaan en in ieder geval ligt die anders wel klaar. Ja. Bij 2020 op het moment inderdaad dat je zegt, ja, ik heb inboedel verkocht of weet ik veel wat, maar dat is geen reguliere omzet, overleg even met ons. Wees er in ieder geval transparant over. Ja. Als je dat duidelijk maakt, dan zullen wij ook met de opdrachtgever, met economische zaken gaan kijken van wat is redelijk. Want ja, het kan per situatie wisselen. Ja. Maar ik wil wel iedereen vragen van, joh, wees er in ieder geval duidelijker over. Dus als je dat eraf haalt, maak nou duidelijk waar je vraag zit. Want wij gaan in de komende periode tegen heel veel dingen aanlopen die we ook van tevoren niet hebben bedacht. Kijk, zo'n regeling, normaal als je een regelgeving traject hebt, dan duurt dat een jaar en dan gaan alle juristen kijken en dan zeker als hogere regelgeving is ook de Tweede Kamer. Dit hebben we uit de grond gestampt in een paar weken tijd met heel veel input vanuit hier. Wij weten één ding zeker, we hebben van tevoren echt niet alles bedacht wat er kan gaan gebeuren. En wat ik heel fijn vond ook bij de eerste regeling is dat heel veel mensen daar gewoon contact opnemen. Zeggen van joh, dit is er aan de hand en dan zoeken we samen naar een redelijke oplossing. Ik kan heel veel voorbeelden noemen, ook met de SZW-regeling, waar we maatwerk leveren. Dat we denken, joh, je hebt een redelijk verhaal. Wij stemmen alles af met onze opdrachtgever in Den Haag, want wij willen voorkomen dat achteraf het verwijt kan komen. Dat we een regeling hebben gemaakt en dat wij hier maar wat doen. Dus we stemmen dat allemaal af. Maar ik merk dat als we een redelijke vraag krijgen, dat er ook een redelijke oplossing komt. Dus eigenlijk gaat het erom, heb je een vraag? Is het redelijk? Is de situatie redelijk? Kan een ondernemer altijd terecht bij jullie om dat een vraag te stellen? Of in ieder geval te kijken of dat wel toepasbaar is of niet? Altijd. En wees er open over. Ja. Dat is echt mijn oproep. Want dan kunnen we daarover praten. Op het moment dat je dingen weglaat, omdat jij denkt dat het op die manier moet, dan loop je risico. Doe dat nou niet. Nee. Maar transparant is een key. Wees transparant en dan kunnen we altijd over praten. We hebben het gisteren gepubliceerd. Als ik kijk wat op dit moment in onze mailbox binnenkomt, zijn dat allemaal dat soort vragen van, joh, ik loop hier tegenaan, wat is een goede oplossing? Mijn onderneming is ingeschreven in oktober 2019, hoe kunnen we dat oplossen? Dus, het is allemaal nieuw, hè? Zowel voor de ondernemer als voor jullie is het ook nieuw. Ja. Het is niet iets, we hebben geen van allen gewacht op of gedacht dat wij in een COVID-19 situatie zouden belanden. Dus maar gelukkig, het overgrote deel van de aanvragen, daar spelen dit soort dingen niet. Ja. Dus die kunnen wij vrij simpel verwerken. Dat is wel belangrijk, want als we in alle zaken maatwerk moeten gaan leveren, dan gaat dat ons ook niet lukken. Niet maar dat is ook niet nodig, want het overgrote deel van de aanvragen zijn gewoon duidelijk op basis van de regeling. Ja. En nogmaals, de Q&A is ook heel duidelijk, wat jullie op je website hebben staan. Dus en je kan het invullen via de tool op de website. Dus je ziet ook direct wat het bedrag is waar je waarschijnlijk recht op hebt. Dus als het goed is, weet je heel vlug waar je aan toe bent. Ja. Wij betalen wekelijks uit. Dus wij draaien wekelijks betaalruns in het begin. Dus als je het goed invult en het is allemaal in orde, dan kunnen we Dus als je bijvoorbeeld vandaag inlevert, ongeveer, hoe lang zou het ongeveer duren? Als je vandaag inlevert, hopen wij... Als je niet hoeft te wachten. Want kijk, als er vandaag 500 binnenkomen, dan duurt het even. Maar ben je nou vandaag de eerste, dan zit je donderdag in de betaalde. Dus zo snel kan het gaan. Oh, wow. Kijk, als het allemaal goed is natuurlijk, als het allemaal goed is ingevuld en alles. Ja, en we hebben één voordeel. Dat is namelijk dat we de eerste regeling hebben gehad. Dus ondernemers die daar gebruik van hebben gemaakt,
we hebben al bij de Belastingdienst gekeken of dat actieve ondernemingen zijn. Ja. Dus die stap slaan we over. Dus niet als je nieuw bent, dus als je niet van de eerste regeling gebruik hebt gemaakt, doen we dat nog een keer. Maar op het moment dat je al bekend bent bij ons, dan kunnen we natuurlijk heel veel dingen weglaten. Ja. Dus dat scheelt en dan kunnen we heel snel zijn. Oh, super. Dat is mooi om te horen. Maar wat ik zei, we doen dit met een paar mensen, dus komen er 400 op een dag binnen. Ja, dan gaat de verwerkingstijd natuurlijk wel wat langer. Dus, oh ja, helemaal goed. Ja. Dankjewel. We hebben nog... Erik, ik Oh, hoor dat je er toch bent. We hebben hem alvast ingevuld voor je. Staan we dan bovenaan de lijst of niet? Kijk, Delphins is er alweer als eerste bij. Dus, Even kijken waar... Ja, daar was ik al bang voor. Ik hoop dat we er nog bij zitten, Erik. Nou, idee. we gaan hem verwerken. Dankjewel. goed zo. Nou, dan heb je alvast eerste misschien... Ja, niet digitaal ingediend, Nee, maar dan goed. wordt het nog een dagje, God, denk ja. ik. Omdat het niet digitaal is. Dan komt die onder op de stapel. Maar nee hoor, dat komt wel. Nee, is goed. Ja. We hebben nog 2 vraagjes, denk ik. Is het mogelijk om de vorige regeling aan te vragen nog? Is daar Nee. de mogelijkheid voor? Nee, Dus die als je eindigt dan, op 12 juni en tot 12 juli kunnen daar aanvragen voor worden ingediend. Konden. Ja? Ja, die grens die is keihard. Want anders zetten we over een jaar nog aan die regeling vast. Dus we hebben, dat geldt ook voor deze regeling, dus een maand uitlooptijd. Deze regeling eindigt op 12 oktober. 12 november moet de aanvraag binnen zijn. In de regeling staat op de laatste dag om 12 uur 's middags. Ja? 1 minuut daarna is het jammer, dit? ja, we Oké, trekken echt prima. een hele harde grens. Dus maar goed om te Ja, weten, dus de mensen hebben tot 12 november om 12 uur de tijd. de tijd om het in te leveren. Ja, maar ik 12 zou uur het 's gewoon. middags, Ja, hè? maar ik zou niet om 1 voor 12 dat gaan doen. Dien hem nou gewoon in. Ja. Kijk, het zijn geen hele moeilijke dingen die wij vragen. Als jij redelijke onderneming draait, dan je omzetcijfers voor 2019 die heb je gewoon. Voor deze periode, voor 2020, die zou je relatief eenvoudig zo moeten kunnen leveren. Nou, als je een verklaring van een derde nodig hebt, nou, dan kan ik me voorstellen dat dat nog even wat tijd vraagt. Maar je hebt tijd genoeg. Ja. En, ja, last minute is een risico. Ik zou het niet doen. Nee, ik ook niet, maar ja, je weet nooit. Dat is dus mijn vandaar dat geld we het niet. Dus vragen. ja, iedereen moet zelf. Ja, dat is ook zo. Ja. Nou, de laatste vraag is natuurlijk, wij hebben geen van allen een glazen bol, dus we kunnen niet in de toekomst kijken. Maar als we nu kijken hoe het gaat en met het luchtruim dus voor de Verenigde Staten. Het ziet er niet naar uit dat onze grootste markt deze kant op komt. Hoe zit het met de nauwregeling? Want die eindigt dus in oktober. Ja. En wij zien in ieder geval niet dat oktober onze grootste markt open is. Wat gaat er gebeuren oktober 2020 met de nauwregeling? Nou, daar heb ik een glazen bol voor nodig, dat Ja. weet ik niet. Maar ik kan wel even zeggen waar we staan. Want we zijn al begonnen met praten over die periode. Want je snapt, als dit soort regelingen verlengd worden, dan moet je dat ruim van tevoren doen. Op zich, in Nederland wordt ook de discussie gevoerd of die nauwregeling verlengd gaat worden of niet. En als die verlengd gaat worden, of daar een soort versobering in gaat komen of een afbouwscenario. Ja. Dan moet je ook gaan kijken voor hoe lang verlengen we. Wij hebben gezegd, we gaan op de koers zitten, dat wij volgen in principe Nederland. Als die daar verlengd wordt, dan gaan we voor die periode ook voor hier verlengen met, zoals steeds, maatwerk voor Caribisch Nederland. Het wordt pas interessant als Nederland niet gaat verlengen. Want dan zeggen we, ja, dan willen wij uit de pas gaan lopen. Want dan willen we heel goed gaan kijken van, ja, zijn de omstandigheden in Nederland waar je dat op baseert vergelijkbaar met Caribisch Nederland? En als we zeggen dat is niet zo, dan is onze inzet erop gericht dat de regeling voor Caribisch Nederland dan losgekoppeld wordt van de Europese. Ja. Maar we hebben er veel baat bij als we gelijk oplopen, want dat scheelt heel veel Werk, gedoe. ja. Ja, niet eens zozeer werk, maar kijk, daar waar we hier vaak het beeld hebben van in Nederland is het allemaal beter geregeld. Bij dit soort regelingen zien we ook het omgekeerde. Ja, dat is en fijn dat om er te in weten. Nederland heel erg wordt gekeken, ja, is het daar niet veel beter dan hier? Ja. Dus we zeggen in principe is de regeling in de kern hetzelfde. Maar we moeten maatwerk leveren om het hier goed te kunnen uitvoeren.
Dus gaat Nederland verlengen, ja, dan lopen we daarin mee. En wat ik al zei, maar wij zitten er bovenop om te kijken dat als dit scenario gaat komen, dus dat hier het toerisme niet gaat aantrekken. In november begint natuurlijk het hoogseizoen. Ja, stel dat American Airlines dan niet vliegt. Dat heeft een major impact. Als jij hier dan een duikschool hebt, dan heb je daar enorm veel last van. Ik merk wel in de gesprekken met de ministeries in Nederland dat daar heel veel oog voor is. Hoor. Dus voor het feit dat de situatie anders is. We zien het ook in de zomervakantie in Nederland. Ja, hotels zitten vol, iedereen gaat in eigen land. Er wordt best veel omzet gedraaid. Hier hebben we gelukkig weer wat toerisme, maar het is natuurlijk veel beperkter. Nee, er waren 5000 mensen en dat is een derde van wat er normaal zou zijn geweest. Ja. Dus ja, is maar een beetje, maar inderdaad veel minder. Gelukkig niet niks, maar de situatie is wat dat betreft wel anders. Nou, als geruststelling in ieder geval naar alle werknemers hier, ondernemers, ook vanuit de unit, wij kijken daar natuurlijk continu naar. En hebben een open lijn met de ministeries. Ja. En dat is heel fijn om te weten dat er in ieder geval oor naar is, dat er ook naar gekeken wordt. Dat het in ieder geval, dat jullie er bovenop zitten. Ja. Dat geeft ook wel een gevoel van geruststelling, hoop ik, dus ook naar de ondernemingen toe. En dat het in ieder geval naar gekeken wordt. Ja, kijk, wat de uitkomst is, dat weet je nooit van tevoren. Maar in het verleden hadden we natuurlijk wel vaak de situatie dat het of vergeten was. Of, we hebben ook nog Caribisch Nederland. Nou, die kunnen het ook wel online doen, terwijl het dan helemaal niet werkt. En, maar ik merk dat tijdperk, dat hebben we wel achter ons gelaten. Daar ben ik wel heel blij mee. Dus daar moeten we ook... Maar het is dus ook aan de ondernemers hier, maar vooral ook aan mensen zoals ik die regelingen hier moet regelen. Om daar continu alert op te blijven, dat dat ook zo blijft. Ja. En niet dat je vergeten wordt in de hectiek der dingen. Ik denk dat het op dit moment zijn we ook we zijn ook erbij, dus wij blijven er ook op bovenop zitten. Dus samen met jullie en andere instanties. Ja, maar ik wil ook mijn collega's in Den Haag daar wel een compliment van maken, hoor. Want ik merk gewoon, we letten er heel erg op, maar het is niet nodig. Ze doen het uit zichzelf. Oh, dat is ook fijn om te weten. Dus het gebeurt niet omdat wij daar 10 keer op moeten wijzen. Ze hebben er zelf ook voor. Systeem, ja, ze hebben er zelf ook voor. Ja, absoluut. Goed zo. Nou Erik, hartstikke bedankt. Ik denk dat wij nu alle vragen hebben beantwoord. Althans, dat wij alle vragen die er waren. Die er waren. Als er meer vragen zijn, dan kunnen jullie het altijd naar ons sturen. Naar info@bonhata.org. En dan kunnen we dat alsnog doorsturen naar... als wij het niet kunnen antwoorden, kunnen we het doorsturen naar SZW. Dat was het even voor nu. Het is heel erg belangrijk om ook te kijken als je vragen hebt naar de website van SZW om te kijken naar de Q&A. Want daar zijn ook daar staan ook heel veel antwoorden op de meeste vragen. Dus bedankt nogmaals voor het kijken. Erik, bedankt. En tot de volgende keer. Fijne dag.